Welkom bij Onder Vier Ogen. We zitten net voor de kerst en wat is er mooier om dan beter kennis te maken en iemand beter te leren kennen als onze eigen deken Harry Smeets. Welkom. Dank u. Hoe was u als kind? Om maar met de deur in huis te vallen. Oh, net zo dik als nu. Zo komt het op neer. Hoe was ik als kind? We hadden een straat waar heel veel kinderen woonden. Dat was echt een hele kinderrijke buurt. Maar ik denk dat ik een van de kinderen was die in ieder geval nooit mee voetbalde. Een enkele keer wel een ander spel. Wat U heeft een hekel aan voetbal? Enorm. En, het was geen hekel, maar het boeit me gewoon niet. En ik heb zelfs de WK-finale niet gezien 2 jaar geleden. Dan bent u de enige die hem niet gezien heeft. Ja, dat denk ik, dat ben ik. Dus als ze daar nog een ooggetuigengeslag voor moeten hebben van wat er gebeurd is voor de rest, dan kunnen ze bij u terecht. Maar je heeft toch als kind? Maar ik was vooral ik was graag binnen. Een echt binnenkind, zo gezegd. En hoe zag het leven van een binnenkind eruit dan? Ik las veel. Ik weet dat we in die tijd was er een bibliotheekje in ons dorp en dan mocht je dan... En dat dorp was? Born. Ja. En dan mocht je dan 2 uur per week was die bibliotheek open. En dan moest je daar staan, dan was het druk en dringen. En dan haalde ik 2 boeken. Bij voorkeur van de 5 of zoiets, zo'n avonturenboek waar kinderen in voorkwamen. En dan, het was op vrijdagavond was die bieb open. En dan de eerste avond las ik het eerste boek. 150, 160 bladzijden waren die altijd, las ik in 1 ruk uit. En in de rest van het weekend sneuvelde dan het tweede boek. Zo simpel dus is dat. maandag tot met vrijdag? Ja, was het weer op een houtje bijten wat daar dan gaat, ja. Klinkt heftig hoor. Ja, nee, maar ik amuseerde me wel, dat was het punt niet. Even een sprongetje in de tijd, wat wilde u vroeger eigenlijk worden? Nou, ik heb altijd het onderwijs ingewild. Dus toen ik op de basisschool zat, dacht ik, ja, dat wil ik. En toen ik op de middelbare school zat, toen dacht ik, ja, ik wil leraar worden. En het was ook heel uitgesproken dat ik Nederlands wilde en zou gaan studeren. En dat is ook gebeurd uiteindelijk. Dus toen ik na 7 jaar dan uiteindelijk succesvol het VWO had afgerond, toen ben ik naar Utrecht gegaan. Heb ik Nederlands gestudeerd. En zo eigenlijk met het doel om in het onderwijs te gaan, maar dat is er nooit van gekomen, omdat tegen het einde van de opleiding ook wel heel duidelijk werd dat mijn leven gewoon een andere kant uit moest. Hoe oud was u toen? Was ik 24 toen toen mij duidelijk werd dat ik roeping had. En daar ga je een beetje mee in de slag. En met mijn 25e ben ik toen richting seminarie gegaan, naar de priesteropleiding. Heb ik met hangen en wurgen in dat eerste jaar nog Want het deed echt pijn dat u geen leerkracht kon worden? Oh, ik vind het verschrikkelijk in het begin. Ik heb echt gedacht, dus toen ik helder was, dus aan de ene kant trok dat heel erg. Ja, ik wil priester worden, dat is het. En aan de andere kant denk ik van, maar ik wil dit helemaal niet. En zoek maar een ander en ik doe het niet, maar dat is... Ja, dat is... Maar het is uiteindelijk toch wel goed gekomen met u? Ja, het is wel goed gekomen, want ik heb... En sterker nog, u staat wekelijks, dat weet ik toevallig, voor de klas? Ik sta wekelijks voor de klas, bij een aantal klassen. En ik denk, wat is me misschien ook allemaal bespaard gebleven? Want ik weet niet of ik opgewassen zou zijn geweest tegen een middelbare school tegenwoordig. Maar ik vind het hartstikke leuk om... ik zeg dat wel vaker, ik kan met hoofdpijn zo'n klas van de Petrusbanden of de Vlaswij of de Kruutwis ingaan en weer fluitend naar buiten komen. Ik vind het leuk om te doen. Ja. Even een hele andere vraag. Bent u wel eens verliefd geweest? Oh, zeker. Meermalen en tot over mijn oren. Ja. Dat is toch heel lastig dan? Want klopt, er is 1 meisje. Ja. Heb ik gehoord. Oh, waarvan u zegt dat God haar gestuurd heeft. Nou, dat is een beetje zwaar uitgedrukt. Het is wel zo dat ik daar, ik ga maar zeggen, het zo zwaar van te pakken had. Het was wel allemaal voor mijn seminarietijd. Dat ik dacht... achteraf heb gedacht, dus heel erg dat ze op dat moment, zag mij niet staan, nou, dat gebeurt. Maar dat ik er achteraf van dacht, misschien dat God mij gewoon heeft laten zien, zo van als ik je voor het huwelijk bestemd had, was dit er geweest, maar dat is niet zo. Dus zet het maar uit je hoofd. Heeft u haar nog wel eens gezien? Ik heb haar nog wel eens gezien en ik weet wat dat betreft ook precies waar ze woont en dat ze getrouwd is en dat ze een paar kinderen heeft. En,
Goed, maar allebei de levens, zowel die van u als zeker. van haar, Ja. is prima terecht gekomen. Ja, uitstekend. Ik zou het niet meer anders willen. U bent priester geworden. Hoe ziet een gemiddelde dag van u eruit? Elke dag anders. Ik kan me indenken dat er mensen zijn die denken van, buitengewoon saaie bedoeling zo van zo'n priester, die moet dan eens per dag een mis doen. Maar daar bent u het vast niet mee eens? Gehad. Nee, dit is zeker niet saai. Kunt u heel kort schetsen? Nou ja, een gemiddelde dag is heel moeilijk. Ja, nou, je hebt een dag die... Ik ben een heel regelmatig levend mens. Ik sta om 7 uur op en om 11 uur lig ik in bed. En daar zitten een paar gebedsmomenten in, uiteraard. Daar zit elke dag een Eucharistieviering in ergens. Maar ja, het ene moment zit je bij mensen die iemand verloren hebben en die gestorven zijn. Het volgende moment ben je les aan het geven op school. Dan staat er weer eens iemand aan de deur met een vraag. Het is heel gevarieerd. En veel gevarieerder dan je zo van de buitenkant zou denken. En hoe ontspant u dan na zo'n lange dag? Hoe ontspan ik? Eerlijk gezegd, als het een lange dag is, dan vind ik het heel prettig als er 's avonds, bijvoorbeeld zeker op zaterdagavond, dan heeft de Canvas de gewoonte om een goede detective uit te zenden. Een Engelse detective, zo van 1,5 uur. En dan, dat vind ik, daar kan ik heerlijk naar kijken. En dan valt alles van me af. Heel triviaal. Dus ik ga dan niet met een theologisch boek zitten of zo, maar dan ga ik echt naar Lewis kijken of naar, noem ze maar op, Vera, wat er nu op is. Waar haalt u het meeste voldoening uit uw werk? Het meeste voldoening? Nou, er zijn wel een paar dingen die ik zou kunnen noemen. Maar ik denk een van de momenten waar je echt voldoening uithaalt als priester, dat is bijvoorbeeld nadat iemand zich bijvoorbeeld in een biecht helemaal heeft durven uitspreken. En je weet, goh, ik mag dan namens ons weer, mag ik de absolutie geven, mag ik de vergeving schenken. Nou, je ziet dan mensen gewoon wezenlijk anders de deur uitgaan. Gewoon bevrijd de deur uitgaan. Nou, dan weet je echt weer waarvoor. Wordt er nog veel gebiecht? Met enige regelmaat door een goede handvol. Ik denk dat elke priester heeft wel zo een aantal vaste biechtelingen. Soms zijn dat ook mensen die bij je komen voor een gesprek en die wat meer begeleiding hebben, die wat op regelmatige basis komen. En soms... Maar u heeft het ook wel eens meegemaakt dat iemand in die biechtstoel verschijnt en die heeft iets heel ergs gedaan, ja, echt over een grens heen. Ja, slaapt u dan 's nachts nog? Ja, ja. Nou, ik zal het volgende voorbeeld geven. Ik weet dat is in een vorige parochie gebeurd. Ik was in een parochie geweest. Er was iemand gestorven en de wederhelft daarvan die had behoorlijk wat afstand tot mij op dat moment. Ik wist van die wederhelft een en ander wat er gebeurd was. En jaren later, 3, 4 jaar later, belde die man op en zei: ik wil toch wel graag een afspraak met u maken. En die kwam toen met een heel verhaal, wat we ook duidelijk met een biecht hebben kunnen afsluiten. Waarvan je dan ook duidelijk merkt van, nou hier gaat iemand echt bevrijd de deur uit. Ja. Ik ga wel even terug naar het gezin. Ja. Mist u dat wel eens, een vrouw of in ieder geval een gezin, om 's avonds gewoon bij aan te schuiven aan tafel? Ik heb, ik heb het niet en ik heb het wel, laat ik het daarop zeggen. Ik heb, een zus van mij is getrouwd, die heeft 2 kinderen en laatst zat ik met haar aan tafel toen ik een keer bij haar was. En haar man werkte op dat moment in Duitsland, die was door de week weg. De oudste dochter zat in Australië voor een stage en de jongste dochter zat in Nijmegen op kamers. Ik zeg, dan moet je eens zien, jij bent getrouwd en je zit alleen aan tafel. En ik ben ongetrouwd en strijk en zet zit ik aan tafel met, om te beginnen, mijn huishoudster, de parochiesecretaresse, een van mijn petekinderen. Er schuift altijd wel iemand aan. Ik wil niet zeggen dat iedereen die getrouwd is 's avonds alleen zit, hè? Nee, precies, ja. We gaan heel even kijken naar de zogenaamde doorgeefvraag. In de vorige uitzending was hier burgemeester Hans Schielissen te gast. Oh, kijk aan. En hij heeft een zogenaamde doorgeefvraag voor u. En daar gaan we even samen naar kijken en luisteren. We laten ons verrassen. Beste Harry, hoogeerwaarde heer Deken. Mijn vraag aan jou is de volgende. Stel je bent 1 dag burgemeester van Venray.
en je zit op het gemeentehuis. Wat zou jouw eerste besluit zijn? Poeh, wat een vraag. Het eerste besluit op de Kamer van de burgemeester. Ja, ik weet natuurlijk ook niet precies wat een burgemeester allemaal mag beslissen. En hoe ver zijn zeggenschap in alles gaat. Maar droomt u eens? Oh, dat is een moeilijke vraag. Misschien moeten we er dadelijk even op terugkomen. Als dat mag, even over na te denken. Ik heb zo'n kans krijg ik maar 1 keer. Ik kom er dadelijk op terug. Ja. U heeft ook altijd een goede band gehad met de jeugd, met jongeren. U heeft ook een aantal, zoals u dat noemt, spiritual sons. Spiritual sons, ja. Iemand anders heeft ze zo genoemd, maar ik vond het wel een leuke term. Maar kunt u uitleggen wat dat betekent? Ja, wat betekent dat? Dat is een beetje een groot woord, ook met een vette knipoog. Maar er zijn zo in de loop van de jaren, ik zit nu 20 jaar in de parochie, verschillende parochies. En in een aantal parochies zijn er wel 1 of meer geweest die kinderen, waarvan ik zeg, dat zijn ook in zekere zin kinderen van de kerk. Die zijn thuis opgegroeid, maar waren om wat voor reden dan ook heel veel in de kerk te vinden. En dat waren er soms, daar kreeg je een band mee. En ook als je wegging in een parochie, dan bleven die bleven komen. Dus dat zijn een aantal jongeren waar u gewoon een hele speciale band mee heeft. En die komen met enige regelmaat, soms ook met... en dan gaat het om hoeveel van die spiritual sons? Oh, een stuk of 5, 6 zijn er. En ik heb er nou toevallig, nog niet lang geleden, was er eentje, die moest voor zijn rijbewijs op. En ik had hem beloofd dat ik zei van ik zal voor je bidden. En de eerste keer was hij dan gezakt en de tweede keer... Dan kan ik een hele flauwe opmerking maken. Ja, maar dat heb ik hem ook gezegd. Ik zeg van ja, maar als je gezakt bent, dan is dat ook goed voor je. Ja, want dan ben je misschien er niet aan toe. En bij de tweede keer belde hij op. Ik ben geslaagd daar. Nou, dus een beetje zo is die band. Dat is heel normaal. En de een heeft ook meer, op dit moment van volwassenheid, meer band met de kerk dan een ander. Maar ja. Nog even terug naar de vraag van de burgemeester. De vraag van de burgemeester. Nog 1 slokje om nog even eraan te ontkomen. Wat zou ik doen als ik 1 dag burgemeester zou zijn? Dat zou het uiteraard over Venray moeten gaan. En dan... Er komt maar 1 ding in mij op. En dat is omdat ik er met enige regelmaat mee geconfronteerd word. Met vragen daarover. En dan zou ik toch kijken of er niet iets te veranderen zou zijn aan het parkeerbeleid op het plein voor de Grote Kerk. Nou ja, goed, u bent voor 1 dag de burgemeester, dus u kunt dat regelen. Vanaf morgen iedereen gratis parkeren op het Gomansplein. Nou, u maakt zich heel erg populair. Ja. We gaan afsluiten. We zitten net voor kerst. Ja. Wilt u tot slot nog 1 kerstboodschap tot het Venrayse volk richten? Dat is goed. Misschien het volgende: met Kerstmis vieren we de menswording van Jezus. En ik hoop van harte dat u met Kerstmis weer mensen in uw omgeving zult treffen. En dat u ook mens wilt en kunt zijn voor anderen. Niet alleen voor je vrienden en je bekenden, maar ook voor mensen die naar een naaste op zoek zijn. Dat je daar ook mens voor bent. Goed. Mag ik u heel hartelijk danken voor dit gesprek. Graag gedaan. Ja, dank u wel voor het kijken. En ik hoop natuurlijk dat u volgende maand weer naar ons kijkt. Want dan zijn we terug met de volgende aflevering van Onder 4 Ogen. En dan met Vorst, Alt-Vorst Milton. Tot ziens.